Yo, guys van Gamer Max, welkom bij een nieuwe Mindtopia video. Mensen, vandaag zijn we eindelijk weer op Mindtopia. En vandaag gaan we een toertje doen langs al mijn bezittingen slash huizen. Iemand waar, mensen in de livestream vroegen dat. Kan je een keertje al jouw huizen laten zien en alles wat je hebt? Nou, dat gaan we dus vandaag doen. En we starten bij mijn huis in Sunnyvale. En kunnen we de 200 likes voor deze video halen? Dat zou tof zijn. En ik ga niet een al te uitgebreid toertje geven door alle huizen. Ik loop er gewoon een keer doorheen. Ik laat het gewoon van de buitenkant zien, want anders duurt de video echt een half uur. En dat moeten we natuurlijk niet hebben. Nou, we beginnen dus hier bij het Sunnyvale huisje. Nou, gewoon een mooi huisje. Hoeveel kosten die? 200.000-300.000 of zo heb ik betaald. Ik weet niet meer precies. Nou, hier gewoon mooi ingericht. Kijk, gewoon hierboven. Armor stands. Ik weet niet of er wat in ligt. Volgens mij niet. Er ligt niks meer in. Ja, een balkon. En nog maar armor stands. Ik leen deze mijn huis leen ik wel eens uit aan mensen, omdat ik er toch niks mee doe. Dus als je een keertje een huisje nodig hebt voor opslag, kan je het aan me vragen. Soms heb ik er wel eentje vrij. Nou, je kampvuurtje, tuintje erbij en het is een beetje het domste hekje wat er bestaat, want je kan er niet uit, maar het zit er wel. In ieder geval, dat is dus het huis in Sunnyvale en dan gaan we nu door naar het huis. Nou mensen, dan zijn we nu aangekomen bij het huis in Mindtopia, mensen. Ja, het is een groot huis hier. Ik heb hier trouwens nog iets anders, dat is een boot en die laat ik ook zo meteen zien. Maar is het huis hier? Het zijn oorspronkelijk twee plots. Dit was een plot en dit was een plot en ik heb ze bij elkaar toen gekocht. Toen kon je nog samenvoegen, dus had ik gedaan. Even kijken, heb ik nog post? Nee, ik heb geen post. Toen kon je nog samenvoegen en toen heb ik dat gedaan. Het huis kostte in totaal 500.000 als ik het goed heb. Plot kost iets van 200k, het huis 300k. Dus toch een aardig huisje. Ik zal even binnen laten zien. Kijk, het is aardig groot van binnen. Heb ik hier nog wat dingen liggen? Ja, hier ligt mijn administratie trouwens. Allemaal plotbewijs, kijk maar. Hier, plotbewijs, plotnummer. Dat is nog van Frostlight volgens mij. Even kijken, Frostlight. Ja, kijk hoe oud het allemaal is, mensen. Dus ik hou al die boekjes. Dit is betaald. Het zijn allemaal bouwrekeningen van vroeger. En dat sla ik dus allemaal op in dit huis. Want ik moet toch in één huis al die boekjes laten. Volgens mij heb ik hier nog meer liggen. Even kijken. Ja, hier heb ik nog. Wat heb ik hier liggen? Contracten, plotbewijzen. Oh, hier zijn allemaal plotbewijzen. VOG's. Ja, heb ik allemaal nog opgeslagen. Dat is wel tof. Maar ik zal even het huis laten zien, want daarvoor komen we. Met toch een leuk extraatje aan een tuintje. Gewoon hier, grote bank, grote tafel, keuken. Hier heb je nog een klein zwembadje. Gewoon van alles wat. En dan heb je boven een beetje armor stands. Hier een balkon. Hier een balkon. Echt een groot balkon ook hier. Oké, ik kan zo naar de buurt springen. Zo, op. In ieder geval, barbecue moet het voorstellen. Ik weet niet of het hoort. Maar laat het gewoon zo. Ja, pooltafel, wat die een beetje half kapot is. Hier natuurlijk gewoon nog een balkon. Want we hadden ruimte over natuurlijk en dat is een beetje dit huis. Ik vind niet echt een heel mooi huis. Ik gebruik het meer als opslagje dan als huis, laat het zo zeggen. Hier liggen al mijn boekjes en zo. Dus ik ga het natuurlijk niet verkopen, want ik kan gewoon beter dit houden. Want als je het gaat verkopen, wat levert het nog op? Eigenlijk helemaal niks. Dus dit was een beetje het huis voor in Mindtopia en dan gaan we nu door naar mijn boot in Mindtopia. Ja mensen, dan zijn we bij mijn boot aangekomen in Mindtopia. Ik heb natuurlijk een hele grote boot, die is een Gredel-lag, maar ik moest hem verplaatsen aangezien Gredel gewoon wegging. Maar Gredel is weer terug, maar ik ga hem niet weer helemaal terug laten verplaatsen. In ieder geval, dit is een grote boot, ik weet niet meer hoe die heette precies. Maar het is dezelfde die David vroeger had trouwens en hij betaalde er toen 4 miljoen voor, dus hij is 4 miljoen waard. Alleen ik heb hem toen gekocht voor een koopje, ik heb hem toen voor 1,5 miljoen gekocht, maar hij is nog altijd 4, nog wat miljoen waard. Dus ik heb nog altijd een dikke waarde aan deze boot. 4 miljoen, jongen. Dat is gewoon alleen maar voor kwarts. En je hebt mijn vlogs, heb je daar. Ik was je aan het zoeken. Dus ik zeg, ga maar even op de boot staan, dan zit je in de video. Maar we gaan de boot eens van binnen kijken. Het is best een grote boot, dus het zal wel eventjes duren. Maar 4,5 miljoen ongeveer schat ik hem qua waarde nu. Want het is best wel een unieke boot. En aangezien David hem ook heeft gehad, is hij een beetje populairder geworden natuurlijk. Is hij ook meer waard. Zo werkt het nou eenmaal, Dan heb je hier disco barretje. Dat is het. Het gaat een beetje snel erheen. Dan heb je hier pooltafel, want anders moet ik heel lang een video maken. Hier heb je slaapkamertje, opslag. Heel groot opslag. Het is echt een mega boot, mensen. Nou, we gaan even snel naar de kelder toe. Hier heb je een onderzeertje, motorkamer, even kijken, hier heb je ook nog een opslagje, pinautomaat. Ik weet niet waarom er een pinautomaat zit, maar het zal wel. Oké, sluiten we hem zo hier op. Nee, grapje. even kijken, hebben we dit gehad, dan gaan we hier met de trap omhoog, zo op, oké. En dan heb je hier een beetje chillroom, uitzichtje. Ik ga hier weer terug. Dan heb je hier de bestuurderskamer, waar je een beetje je boot kan besturen. Zo, op. Werkt niet, maar het is grappig. Dan heb je hiervoor nog meer zitplaatsen, slash uitzicht, slash wat het toch moet zijn.
En dan kan je nog een keer naar boven. Zij is echt groot, man. Zij is echt groot. Dan heb je hier weer, ja, waar je kan zitten. Dan heb je hier nog een hele keuken, zitplaats, weet ik wat allemaal. En je hebt hier nog een zithoekje. Dus genoeg zithoekjes. Misschien weten jullie het nog. In deze ovens heb ik ooit mijn wapens verstopt. In de oude video's. Dus misschien weten jullie dat nog. Maar dit is dus een beetje mijn boot. Ik zal even eraf springen. En dan zien jullie het een beetje van ver. Het is een best een grote boot. En ja. In ieder geval, ik schat hem rond de waarde van 4,5 miljoen. En dan gaan we nu door naar mijn volgende bezitting. En dat is... Dat zien jullie zo. Nou mensen, zijn we aangekomen bij het volgende, ja, appartement. Het is eigenlijk niet een huis, maar een appartement. Mijn volgende bezitting kan ik beter zeggen. Dat is het appartement in de, hoe heet dat ding, de Bacca Tower heet het. Ja, het is helemaal bovenaan. Het oude appartement van David zat er ook. Alleen die heeft hij verkocht als het goed is. Ja, hier woont iemand anders. Maar hier is mijn appartement. Als jullie weten heb ik hier mijn kleding opgeslagen en mijn spulletjes. Ik kan het even laten zien. Konneppels, wapenstok. Camera, koffer, boekjes. Weet ik wat ik hier allemaal heb liggen. Ik heb hier mijn Malibu wijn ook liggen volgens mij. Ja, kijk maar. Malibu wijn, genoeg. Hoppa, genoeg. Heb ik mijn texture pack wel aan staan? Ik denk het wel. Ja, ik heb hem aan staan. In ieder geval, ja, wat heb ik hier nog hangen? Ik heb hier nog een full setje diamond. Deze moet ik nog aan de winnaar weggeven. Dus ja, dat komt goed. Binnenkort krijg je hem. Alleen er was even een probleem met Twitter. Dus binnenkort krijg je hem. Hier heb ik een paar setjes hangen. Een beetje een Malibu setje. Wat was het dan weer voor kleur? Oceaan en groen. Dat zijn best zeldzame setjes tegenwoordig. Baby Jane een setje. Ja, hoe heet dat ding? Baby setje. Ja, ook goed. In ieder geval, dat heb ik dus nog hangen en dan is het ja, op zich gewoon mijn appartementje met het balkonnetje. Daar is de tweede kamer, dat is wel grappig gelegen. Ja, voor de rest is hier niks speciaals. Ik kan het dak kan ik niet meer op, want het is weer veranderd ofzo. In ieder geval, ik kan er binnenkort al wel op als ik het aanvraag dat ik er weer op kan. Nou, gewoon een heel simpel appartementje met wat kisten. En ja, dit was eigenlijk mijn appartement in Cosmopolitan. En dan gaan we door naar mijn volgende bezitting. Ja mensen, dan komen we hier bij mij. Oh my god. Ik wou zeggen... We komen hier aanvliegen bij mijn ene laatste bezitting. En ik drukte gewoon op shift, dus ik viel op mijn helikopter. Nice! Maar dat maakt niet uit. We vliegen gewoon rustig verder. Hier is dus in de sloppen of krottenwijk, hoe je het ook wil noemen. Het kan best zijn dat ik iets ben vergeten door ik nog meer heb. Alleen, ja, dan moet je even achterlaten in de reacties, want dan ben ik het gewoon echt vergeten. Nou, dit ja, gewoon een huisje hier. Hij kostte 300.000 trouwens. Ik was ook vergeten te zeggen, bij het Cosmopolitan appartement, die kostte 500.000. Plus 100.000, 200.000 inrichting. Ja, 100.000, ik weet niet meer precies. Dus dat kost het ongeveer, dat is vergeten te zeggen. In ieder geval, dit is het huisje. Dus niet een heel groot huisje. Bezig. Gangplot is het. Nou, je gaat naar binnen hier. Heb je wat keldertje met opslagje hier. Er zat een cel, maar die is weggehaald. Nou, dat dus zit hieronder. Oh. Dat was echt dom van mij dat ik weer dat stomme helikoptertje viel. Maar dat maakt niet uit. In ieder geval, hier heb je boven nog wat kisten en ja, een balkonnetje. Dat is eigenlijk het ganghuis. En dan gaan we nu, nou ja, naar het laatste toe, wat ik heb. Dat weten jullie natuurlijk allemaal, dat is mijn huis in Malibu. En ben ik dus wat vergeten, dan moeten jullie dat even achterlaten in de reactie. Want ik kan misschien niet alles hebben gehad. Het kan best zijn dat ik wat over heb geslagen, dat ik gewoon niet meer weet. Maar laat het dus achter en dan gaan we nu even naar Malibu. En dan zie ik jullie zo als we in Malibu zijn. Ja mensen, we zijn aangekomen in mijn huis in Malibu natuurlijk. Mijn laatste grootste bezitting. Welkom in Maxtopia. De foto had grappig om er neer te hangen. Heb ik nog een brief gekregen? Of wijn? Ja, ik heb nog wijn gekregen. Nice, dan nemen we die gelijk even mee. Oh, dat werkt dus niet. Nou, pakken we het zo even mee. Hoppakee. Kijken. Dat is vitaminewater. Moeten we even apart houden. Zo, hebben we dat ook weer. In ieder geval mensen, dit is dus mijn laatste grootste bezitting. Dit is bij elkaar iets. Ja, ik weet echt niet meer precies. Maar volgens mij is het wel rond de ja, 15 tot 25 miljoen waard. Ik weet het allemaal niet meer. Ik heb ook natuurlijk een stukje grond bijgekocht. Ik had eerst nog maar, voordat ik het plot kocht, had ik maar tot daar. En dan heb ik dit stuk ook nog bijgekocht. Dat kostte ook nog geld. Dus ik weet het allemaal niet meer precies. Maar laten we zeggen rond de 25 miljoen aan waarde. Dus dan komen we uit op alles wat ik heb ongeveer. Ja, 9 miljoen aan geld. Laten we zeggen 25 miljoen. Of het zal wel iets minder zijn. Ik weet het niet meer precies. Maar laten we het een beetje afronden. Plus 9 hebben we... 34 miljoen, dan tellen we mijn boot van 4 miljoen, tellen we 4 miljoen erbij. Dan hebben we 38 miljoen, dan de huizen en nog wat, dat tellen ook een paar miljoen voorbij.
En nog natuurlijk de kleding, daar zitten we denk ik rond de 45, ja 40 tot 50 miljoen aan bezit, mensen. Dat is eigenlijk mijn bezit. Ja, ik ga nog even een rondje lopen door dit, ja, door de tuin of door het huis. Als je het hele huis wil zien van dit, dan moet je eventjes echt de aparte video checken. Want ja, dit is wel een aparte video, gewoon alleen om dit huis te, ja, rondleiding te doen. Dus dan moet je even checken op mijn kanaal. Hij heet volgens mij mijn Malibu huis. Maar dit was eigenlijk een beetje de video om te laten zien wat ik allemaal in mijn bezit had. En ja, hoeveel ik dus, ja, hoeveel ik aan waarde heb. Dus ik schat rond de 40, 50 miljoen aan waarde. Met al mijn kleding, gewoon dit er ook bij. Bijvoorbeeld, dit is ook weer best veel waard. Plus mijn diamond setje, dat is ook weer 2 miljoen waard, snap je? Dus het telt allemaal bij elkaar op. Plus de huizen, plus... ja, hoe heet het? Plus de kleding. Plus natuurlijk een helikopter heb ik ook nog. Plus een scooter, plus een auto. Wapenstok, tel maar. Daar komen we zeker zo rond de 50 miljoen uit, zeker weten. Dus ik denk 50 miljoen aan waarde heb ik in totaal in mijn bezit. Dat hebben we dus in deze video bekeken. Dus ja, vonden jullie het een leuke video? Willen jullie deze, ja, wil jullie het heel huis zien? Dan moeten jullie even de aparte video checken. Mijn Malibu huis heet die als goede stad op mijn kanaal. Rond de aflevering 90 of zo, zoiets denk ik. Of iets eerder. Moeten jullie even checken op mijn kanaal. En dan ja, was dus eigenlijk dit de video van, ja, al mijn bezit wat ik heb. Rond de 15 miljoen dus ongeveer. Hebben we dus een keertje berekend. Ik had het eigenlijk nooit gedaan. Ik wist eigenlijk niet dat ik zoveel had. Maar het is dus best veel. Ja, ik gebruik dit niet echt. Dat is misschien wel jammer, maar ja. Ik heb natuurlijk niet zoveel kleding. Maar ja, het moet natuurlijk een beetje voor de show zijn. In ieder geval, dit is natuurlijk wel het mooiste huis wat ik heb bij verre. En dan heb ik hier nog natuurlijk het mooie dakterras. Laat even het tuintje zien van boven. Ho, als ik niet afval. Ja, kijk, dat heb ik er gewoon nog bij. Alleen dit stukje is al een plot van wat je in de city niet kan kopen of in Atlanta. Dus laat staan dit hele ding. Ja, dit was dus een video. Ik hoop dat jullie een top video vonden. Ik hoop dat jullie weer wat bij hebben geleerd van al mijn bezit. En ja, laat een like achter als je een top video vond. Ik moest niet vallen. Vergeet zeker niet te abonneren. En ja, wil je elk ding apart zien? Dat ik het uitgebreider ga laten zien van alle huizen en boten en weet ik wat ik heb. Heb ik wel een aparte video gemaakt. Dus dan moet je gewoon even op mijn kanaal kijken. Check vooral de video's van vroeger. Dat is misschien ook nog wel eens een leuke keer om te kijken. En bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei!